af en toe wil ik zo wel nog eens iets voelen, echt. Of dat klinkt kei dramatisch. Ja. Oh, joh. Verliefd zijn. Vlinders in de buik. Ja. Ik ben altijd amoureus. Altijd. Mama. En dan kwamen we daar uit de Valstraat en dan kwam er in één keer uw moeder langs. En ik had zo, dat was even een beetje een knock-off. Ik was een beetje van mijn voeten geblazen. Ik was al vrij jong als ik verliefd al kende. Hoezo? Ja, ik denk toch al wel 12. 12? Ja. En nou kon je echt zeggen dat je verliefd werd. Ja. Je werd 12. Ja, ik zag een jongen en dat was ja, echt erg. En dan hebben we elkaar nog in het jeugdhuis leren kennen. Dan is zij ook nog naar het jeugdhuis gekomen. En zo is dat eigenlijk ontstaan. En sinds 10 zijn we nog altijd samen. En vind jij dat ze een beest in bed is? Altijd. Altijd. Maar ik denk ook omdat dat kwam. Omdat toen vroeger waren de scholen... meisjesschool, jongensschool. En ik denk ik was 12 jaar. En dan pas ging het gemengd in het middelbaar. Of 14 jaar dan misschien. Ja, ja, dat was zoiets van een item van... wauw. Een jongen in de klas. Grijp je kans. Het enige meisje waar ik echt mee samen ben geweest, was ik ook... Vanaf het eerste moment dat ik haar zag en ermee sprak, was ik echt verkocht. En dat was de enige keer in mijn leven dat ik zo naar een meisje direct heb durven sturen. Gaan we nu iets doen daar, of weet ik veel. Dat verliefdheid is ook heel vermoeiend, hè. Dat is waar. Verliefdheid is echt niet goed voor u eigenlijk, hè. Ik ben altijd amoureus. Altijd. Mama. T'as dit ça comme... T'es toujours amoureuse. Si je rencontre un bel homme, déjà je tombe amoureuse. Parce que je suis quelqu'un de sentimental, donc... Chez toi, c'est facile. Ça, c'est... Ik ben op zich wel graag verliefd, maar dat is altijd zo met periodes. Like nu bijvoorbeeld, de laatste tijd heb ik zo een periode... de laatste 2 weken, dat ik zo ben... Oh, ik wil een lief. En dan zo... ja, ik mis eigenlijk wel. Ik heb nog nooit echt een deftig lief gehad. Hè. Maar zo... Oh ja, ik zou dat wel graag hebben. En zo dat gevoel willen hebben van verliefdheid. En van zo de spanning dat je elkaar ontmoet. Ik weet niet. Ik heb zo af en toe gewoon een meisje, zoals ik al zei. Wat ik even wel... Die ik interessanter vind dan andere meisjes. Maar... Meisjes vragen veel tijd, man. Dat zal niet stoppen. Ik heb wel vrienden, maar dat zijn homo's. Dus. Nee, dan word je niet verliefd. Maar dat is allemaal een vriend zonder... Daarom dat je dat niet snapt, dat ik soms bij vrienden ja, ik blijf snap slapen dat wel, en zo. Jawel, dat kan. Maar ik kan dat precies niet. Omdat je dat echt verliefd erg, op wordt. Ja. Ik word al snel verliefd, ja. Echt? Dat is echt erg. Bij mij is gewoon het probleem dat ik nooit verliefd word, dat ik daarvan wegloop. Ja, dat is ook niet goed. Ik zie een nieuw meisje en ik denk van wow, dat is een leuke. Maar het is niet meer dan dat. Dat is niet eens van, oh, ik ben erop verliefd. En ik denk dat ik dat gewoon terug tegen moet komen. Dat komt spontaan, hè. Dat kun je niet forceren. Hè. Nee, inderdaad. Dat is ook dat bedoel ik. Op dat moment. Dan, je kunt dat niet forceren en dat wil ik ook niet forceren. Nee. Kijk, liefdesverdriet is ongelooflijk kut. Ja. Ik heb wel zo, ja, dat 1 keer meegemaakt en dat was echt kei erg. Dat is echt heel tragisch. Dat is echt zo... Uw hart breekt precies echt in twee. Toen dat uiteindelijk in de vakantie zelf was dat dan uitgegaan. En daar was ik ook echt niet goed van. Ik heb daar toch wel een paar weken slecht van geweest. Ja? Ja. En niet zo echt laten blijken dan toch? Nee. Nee. Hè? Nou ja. Maar wist ook niet eens dat ik je lief had. Ah nee, het is dat hè. Het is raar hè. Ja. Hoe ik mij er heb overgezet is echt zo... Ten eerste, je moet echt van jezelf houden. Focus on yourself. Veel chocolade eten stond er altijd in de joepie. En ik geloof de joepie. En steun zoeken. Dus hebben we ze opgevangen? Meer dan 1 keer. Ik ben dan de persoon die, als ik liefdesverdriet heb, dan zet ik zo extra droevige muziek op om mij nog droeviger te voelen. Ik weet niet, ik was daar gewoon echt heel verliefd op. Ja. En ook al wist ik van, deze is niet goed, ik ben beter af zonder, wou ik toch, ja, ik wou toch dat we terug bij elkaar kwamen en... Maar uw eerste liefde vergeet je nooit. Ja, waarschijnlijk.